Hoi, ik ben Jeroen Baba Wijnand. Ik kom uit Wergen en ik ben de nieuwe ambassadeur voor Praat maar Fries. Meesten die kennen mij van muziek. Ik ben Baba in het artiestenleven. Ik schreeuw een maatje in mijn eigen Friestalige rockmuziek. De meeste mensen kennen mij van mijn nummer Vrije Friesen. Wij binnen vrij, dat binnen wij. Ik ben een grutskap om Fries te wezen. Een donkere negen, een blond heer. Ja, ik ben een echte Fries. Ik voel me op en top Fries, omdat ik Fries praat, Fries denk, Fries schreeuw, Fries jong. Friese tradities, ijsje, scootje Sylvie mooi. Ik vind het heel belangrijk dat Friesland promoot wordt en de Friese taal met name. Want het is natuurlijk net de bedoeling dat het aan saf vervaagt of op achtergrond rekken, dat het er haast net bij is. Want dat maakt het dus groot.